we komen hard. Je kan het niet ontkennen, die pannenkoeken moeten aan deze nieuwe stijl wennen. Van het noorden naar het zuiden, van E-Town tot Hilva. Brengen we je kruiden, concurreren met je shoppa. We hangen in je buurt en de schoenen naar je lantaarnpaal. Dit is voor de gekken, zoals Benny Jonas, dat doen normaal. Kibbel brengen herrie, de buurt zijn nachtmerrie. Die kerel komt wederom als de king, vraag het Larry. En plus ik ben je juice, net als de eerste film van Pak. Mijn bloed is het losjes, maar mijn flow zit te strak. En gasten willen lullen, maar ik hou het zelf bij Poenie. Je doet een hoop emotie, maar je neppe flows doen niet. En gasten willen lachen, maar we lachen aan de bank. Dus dan zijn ze niet meer dankbaar, dan worden ze bedankt. Dus thanks voor de geitjes en thanks voor je shine. Want niemand is een topper zoals ik met die rams. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Rollen door de stad, kom een Vespa-tjauw. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Rollen door de stad op mijn Vespa, ciao. Broodje warm vlees, broodje bakpauw. Verrek de mongo,